Goedemiddag allemaal. Van een biertje. Wat zeg je? Heb je een cd'tje van mij? Zijn te koop. Ja, dat dacht ik al. Nou, ik kreeg hier een cd in mijn handen alsof ik hem nog nooit heb gezien. Ik ben hier natuurlijk niet alleen om mijn liedjes te zingen met plezier en liefde. En ja, Eindhoven is toch een plaats waar ik eigenlijk heel regelmatig mag komen om een lekker optreden te doen. En ik ben vandaag helemaal blij, want ooit als klein jong meisje van een jaar of 27 kwam ik hier al met mijn allereerste plaatjes om bij de vader van Adrie mijn liedjes te laten horen. En dan ben je 20 jaar verder en dan wordt Adrie, het was ook wel maar een boekje toen, wordt je eigen platenbaas. Dus daar ben ik hartstikke trots op en het werd ook eens tijd dat ik hier terugkwam. Vaak op het grote plein gestaan, hier op een hele grote truc. Weet je het nog? Weet je dan ook nog wat dat het vergeten was om een trapje neer te zetten? Dat ik op het keukentrapje omhoog ben gegaan. Nou, ik had nog een rokje aan ook. Dat was precies de laatste keer toen. Nou, dan snap je gelijk waarom. Hè? Nou, vandaag heb je een beetje korting, Adrie, vandaag? 15 euro. Oh, dat is een weggevertje. En met handtekening. Ik ga er absoluut een handtekening op zetten. En voor wie die is, dat zet ik er ook nog op. Kan ik hem nou weer even wegleggen? Want ik voel me net zo'n uithangbord zo. Ja? Wou je hem terug hebben of... Raymond, ik heb een cadeautje voor je. Voor moederdag vanmorgen. Ga ik heel veel goede boer thuis. Ja, rare vraag misschien hoor. Maar ik zie zoveel blije mensen. Maar zijn er ook mensen die... Sta je met mijn geluidsmat, Charles? Tegen jou. Oh, tegen mij. Oh, hi. Ja. Met mij gaat het allemaal goed. Degene waar ik over zingen ga, gaat dat minder goed mee, want die is namelijk bedrogen. Oh. Vraag me niet. Waarom? Een laatste dans van nacht, ik wil dat je even wacht, jij moet zo weer gaan. Ik voel je warme hand, alleen de kaars die brandt, kun je mijn hart verstaan. Het is geluidszekerheid, ik wil je echt niet kwijt, neem genoegen met wat jij me geeft. Al valt de dans geen zwaar, jij bent straks weer daar. Ik blijf alleen. Vraag niet waarom ik nog zo naar je verlaat. Vraag niet waarom jij nog in de haak bent vervangen. Is het mijn vraag of zijn het spelende ogen? Als je straks weer moet gaan, zeg maar alleen dat je terugkomt, dat is genoeg. Ik wil haar gaan vragen, als ik jou zeg, tot snel misschien. Ik leg me erbij in, al vind ik dat ik min van jou verdien. Het zal niet anders zijn, dus draag ik de pijn en al vreugde uit ieder moment. Verdwijn maar in de nacht, ik weet dat zij op gaat, maar kom terug. Als ik ben met jou, vraag waarom ik nog zo naar jou ben. Vraag waarom jij nog in mijn hart bent vervangen. Is het je glimlach of zijn het je sprekende ogen? Is het omdat wij iets doen wat wij het niet mogen? Vraag waarom ik ga als je straks weer moet gaan. Thank you.
straks weer moet gaan. Zeg maar alleen dat je terugkomt naar Duisburg. Zeg maar alleen dat je terugkomt naar Duisburg. En natuurlijk ook op het album, hè? Alleen maar liedjes van het album. Ja,